Het Splinterspektakel is weer volop in bedrijf bij Speelpark De Splinter. Zoals elk jaar is de laatste week van de zomervakantie een garantie voor heel erg veel extra speelplezier bij het speelpark. Oorspronkelijk bedoeld voor kinderen die niet op vakantie kunnen, zodat ook zij een leuk verhaal hebben voor terug in de klas. Maar ook kinderen die wel weg zijn geweest kunnen zich komen uitleven. Het vakantiegevoel is niet ver te zoeken. Een soort van leuke vakantie. Je doet gewoon dingen die je ook leuk vindt. Gewoon kiezen. Het is gewoon, je hebt een beetje zo'n campingachtig gevoel. Er worden dan ook elke dag een boel extra activiteiten georganiseerd in het speelpark. We hebben hier van alles te doen, van zorprollen tot stormbaanden, battles, knutselen, ponyrijden. Alles is hier te doen, alles in één park. En dan is het natuurlijk moeilijk kiezen wat je als eerste wil gaan doen. Of wat het allerleukste is. We springen, dus parcours, wedstrijdje en dat. En op het water, over het water klimmen. De stormbaan toch wel. Omdat gewoon rennen, springen. Ik vind die soort van ronddraaidingen het leukst. Het zijn buizen zo. Waar je zeg maar in kan lopen met twee of drie. En dan val je heel vaak. Het Splinterspektakel duurt nog tot en met vrijdag.